In deze video laat ik je zien hoe ik deze lightbox, shadowbox heb gemaakt met daarop vinyl geplakt. En het leuke is dat er ook verlichting in zit. Hallo allemaal, welkom, fijn dat je kijkt. Ik ben Bianca van Be Creatief en vandaag ga ik met jullie deze box maken. In de filmpjes hierna zie je dat ik in het begin nog niet weet wat het uiteindelijk gaat worden. Ik zou zeggen, kom mee en veel kijkplezier. Vandaag gaan we iets maken voor Valentijn. Ik heb nog niet helemaal een idee wat het wordt, maar in elk geval ga ik deze box gebruiken en daar gaan we iets van maken. Ook wil ik gebruik gaan maken van mooi rood glimmend papiertje misschien, maar misschien wordt het nog wel een ander kleurtje. De Cricut pijlhaak zullen we wel nodig hebben. Wat bouclon of transfer tape. Ik wil ook iets gaan doen met deze lampjes. De schraper zullen we nodig hebben. We hebben natuurlijk de Cricut Joy nodig. En ik vind dat ik voor goud moet gaan. En bij deze box zaten ook nog deze hartjes. En natuurlijk een foto. Om er straks in te gaan doen. Om te beginnen ga ik het glas van de box even schoonmaken. Zodat ik zeker weet dat alles goed blijft zitten. En dat doe ik gewoon met Glassex. Ik zag namelijk dat hij toch wel een beetje vies is. En dan weet ik tenminste zeker dat het schoon is. Ik doe zowel de binnenkant als de buitenkant eventjes goed schoonmaken. In de Cricut Design App heb ik al een paar dingen klaargezet, gemaakt. Waarvan ik dacht, nou dat vind ik wel eigenlijk wel leuk om erin te gaan doen. Het lukt me nog niet helemaal om het op één mat te zetten. Er zal vast wel een trucje voor zijn. Maar die ken ik nog niet. Dus als je hem weet, laat hem achter in de comments. In elk geval ga ik proberen om deze te snijden. En dan zie je dat ik hier onderin een stuk zwart overhoud. En daar ga ik proberen dan dit nog van te snijden. Vandaar dat ik dat aan die kant heb gezet. En dan wordt dit gewoon een nieuw hart. Dus we gaan beginnen met snijden. Hij is klaar met snijden. En natuurlijk hebben we ook een schaar nodig. Ik ga in elk geval even zo meteen, want je ziet hier wat witte puntjes, die zijn er al uitgegaan. Dus ik ga even het mesje zo schoonmaken. Ik zal je zo laten zien hoe je dat doet. En we gaan hem even knippen. Zo, ja, hier ook nog een klein stukje over. Dat kan ik er ook nog los kunnen knippen, omdat je er dan later ook weer op de mat kunt plakken om het alsnog te laten snijden. Deze is klaar. Nu gaan we even het mesje loshalen. En ga ik voor de zekerheid even het mesje schoonmaken. Nou, hoe maak je het mesje schoon? Daarvoor heb je folie nodig. Als je daarin je mesje ronddraait, dan schijnt je mesje ook langer mee te gaan. Je kunt hier op het puntje drukken, dan gaat hij eruit. En je schijnt hem dus zo ook gewoon te slijpen. Zo. En daarna zet hem weer terug. En dit is wel leuk, want zo leer ik ter plekke ook dingen. Hij wil hem niet oppakken, niet laden. Waarschijnlijk komt dat omdat ik gewoon zo'n stuk over heb. Dus ik ga hem even afknippen. En ik denk dat ik dit stuk even op de mat ga plakken. Misschien doet hij het dan wel. Dus dat gaan we even proberen. Wie weet, we zullen zien. We gaan hem even op start drukken en we gaan kijken wat er gaat gebeuren. En hij is bezig, maar ik zie het al, het gaat fout. Want de mat is smaller, dus ik had hem meer aan de zijkant moeten plakken.
Oké, zo neerleggen was dus mislukt. Dus nu heb ik deze zo uitgeprint. Die is goed, die is goed, die is goed. Dus ga ik alles wat goed is ertussen uithalen. Die haal ik even weg. En dan ga ik zorgen dat ik alleen de 2 die ik nu nog niet goed heb, dat die uitgedraaid gaan worden. Dan gaan we deze draaien. Kijk. Zo. Gebruik ik op zijn minst nog het gunstigst mijn papier, denk ik. Dus we gaan hem opnieuw laden en we gaan kijken of het nu wel lukt. Nou, hij is klaar. Ook ik leer nog en zoals deze letters die ik had gemaakt, die had ik veel dichter op elkaar kunnen zetten, zodat ik minder vinyl had verspild. Dus let daar echt goed op. En die ene die had gemaakt, kijk, die is echt op de helft gegaan, die op die mat. Het kusje zit er gelukkig wel goed op, dus die kan ik nog gebruiken. Dit ga ik ook afknippen. Zo zag je me hier al kleine stukjes afknippen. Vaak kan je het nog op de mat leggen. En dan kan ik net misschien nog een klein hartje van snijden. Dus niet te snel weggooien. We gaan even alles met de pijlhaak alles eraf halen. Zo, het wieden heeft even geduurd. Met name deze waren toch wel uitdagend. Je ziet ze ook nog wel een beetje scheef zitten. En ik heb ook nog niet echt alles eruit kunnen halen. Wat ik wel deed, bij de D ging ik het andersom doen. Dus haalde ik de sticker eraf. En daardoor kreeg ik wel meer en sneller iets makkelijker eruit. Kijk, er zitten nog steeds wat dingetjes achter. Die halen we er nog even achteruit. En deze is toch wel erg klein misschien om zo te kunnen maken. Dus ik zou aanraden om die wat groter te maken. Ik heb ze nu zo klein, dus ja, is ook goed. Nou, de rest ging eigenlijk allemaal wel makkelijk. En dan gaan we nu nadenken over de box. Want ik wil deze graag hier. En de kusjes aan de zijkant. Deze leek mij leuk om hier boven te doen. En dan met aan beide kanten een BD. En dan hebben we nog het hart. En eigenlijk wilde ik kijken of ik het hart, of daar hopelijk nu, kijk, zie, daar past de foto, die gaat zo meteen over de foto heen. En dan denk ik dat het wel leuk is om dan hierin rood te doen. Dus dat gaan we even knippen en we gaan het even in elkaar zetten.
Zo, ik ben eventjes op zoek gegaan. Ik heb even de draad uit elkaar gehaald en ik ben even op zoek gegaan hoe ik dat nou hier aan de binnenkant vast kon maken. En ik heb overal spijkertjes ingezet, overal 2. Behalve hier, want ik dacht, laat ik nog even zien hoe ik dat gedaan heb. Want het is best wel smal. Ik heb in elk geval een heel klein knijpertje gebruikt. En toen heb ik hem zo op zijn kant neergezet. En ik hoop dat je het kan zien, maar in elk geval kan ik zo het spijkertje op zijn plek houden, zonder op mijn vinger te slaan. En vervolgens het spijkertje erin slaan. En dan ga ik nu de draad er doorheen doen, zodat het mooi in de hoeken blijft zitten. Zelf zou ik kiezen voor een wat korter draad. Ik heb ze zijn niet meer te koop nu op dit moment bij de Action. Dus deze die ik hier heb is best wel lang, maar je hebt ze natuurlijk ook veel korter. Deze is 1 meter. Ik denk dat je niet zo heel erg veel nodig hebt als dat ik nu gebruik. In elk geval ga ik deze even er doorheen halen en dan zie ik je zo meteen, als die af is, weer terug. De lampjes zitten erin. Dan ga ik deze als laatste er weer in stoppen. En voordat ik hem dicht maak, even kijken of die goed zit. Nee. En dan gaan we hem omdraaien. En dan is dit het resultaat. Zonder. En met verlichting. En ik zal dat ook nog even in het donker laten zien. Komt-ie. Nou, ik hoop dat mijn partner het net zo leuk vindt als dat ik hem vind geworden. En dit is het resultaat van vandaag. Bedankt voor het kijken. Fijn dat je er weer was. Vergeet niet te abonneren hieronder en te liken. Dus dankjewel en tot de volgende keer.